Onze democratie moet zichzelf beschermen tegen de invloed van extreme en extremistische groeperingen en partijen. En dat geldt ook voor het islamfundamentalisme. Dat zegt Paul Cliteur, rechtsgeleerde en filosoof aan de Nederlandse Universiteit van Leiden, in gesprek met Rick van Kouwelaert. Dit programma wordt u aangeboden door de denktank Libera. Paul Cliteur, welkom bij Acto TV. U bent rechtsfilosoof. De meeste Vlamingen kennen u natuurlijk als de auteur van een aantal toch wel ophefmakende boeken. Ik citeer er een paar. Tegen de decadentie, het monotheïstisch dilemma. En recent ook uw gesprek met Dirk Verhofstadt, een zoektocht naar harmonie. Maar u heeft zich ook in het verleden wel gebogen over de liberale denkers, zowel de klassieke denkers als de moderne denkers. Is dat liberalisme eigenlijk toch wel niet de rode draad doorheen al uw werk? Dat denk ik wel, ja. Ik heb wel een korte flirt gehad, zou je kunnen zeggen, met het conservatisme. In 1989 heb ik daar een proefschrift over geschreven. Maar daar ben ik toch wat meer van teruggekomen. En waarom? Ik denk dat het nogal eens met elkaar geassocieerd deze dagen. Ja, zeker. En het Amerikaanse neoconservatisme heeft ook wel verwantschappen met het liberalisme. Het is eigenlijk een stevige verdediging van liberale uitgangspunten. En daar sympathiseer ik ook wel enigszins mee. Mm-hmm. Maar u heeft gelijk, liberalisme, dat is wel een beetje een rode draad dat... kenmerkend is voor... Liberalisme, vrijheid van mening. Begin november was het 10 jaar geleden dat in Amsterdam Theo van Gogh werd vermoord. Ja. Omwille precies van de manier waarop hij de vrijheid van mening uitoefende. Of had die moord met iets veel breders te maken? Sorry, is... Die moord op het Van Gogh, had die met iets breders te maken dan alleen het probleem van de vrije meningsuiting? Ongetwijfeld, maar vrijheid van meningsuiting was een heel belangrijk element. Je zou eigenlijk kunnen zeggen dat de vrijheid van meningsuiting en de vrijheid van gedachten, dat die de afgelopen decennia steeds meer omstreden is geraakt. Mm-hmm. Het is een ondubbelzinnig principe dat is neergelegd in de Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens en ook in het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens en de Fundamentele Vrijheden, vind je het. Hoe legt u dat uit? Want bijvoorbeeld toen destijds Rushdie... toen er een fatwa tegen Rushdie werd uitgesproken vanuit Iran, dan heel de Nederlandse culturele elite stond op de achterste poten. Maar er waren ook veel mensen die Rushdie niet gesteund hebben. Hè? Vooral in Engeland. Maar inderdaad, 1989 is een heel belangrijk moment. 1989, dan valt de Berlijnse muur. Behoort het Oost-West-conflict in een zekere zin tot het verleden. Maar dat is ook hetzelfde jaar waarin er dus een Iraanse spirituele, politieke, religieuze leider als Khomeini zegt... een schrijver in een ander land, die schrijft een boek wat mij niet bevalt. Die man moet dood. En dat heeft een enorme repercussie gehad, denk ik, op het hele denken over vrijheid van meningsuiting en eigenlijk ook de omgang met vrijheid van meningsuiting. Nu, net deze week publiceert het Elsevier Weekblad een R-uitgave van een bekende oratie, uitgesproken door George van den Berg, oogleraar, ook Kamerlid voor de Sociaal-Democratische Arbeiderspartij. En de titel daarvan is De Democratische Staat en de Niet-Democratische Partijen. Nu, u heeft daar een nawoord bij geschreven, een uitgebreid nawoord, en u brengt die tijd van toen, de weerstand, zal ik maar zeggen, tegen het nazisme, tegen het fascisme, in verband met wat er vandaag de dag gebeurt met het, zal ik maar zeggen, islamofascisme. Ja, George van den Berg heeft in 1936 er de nadruk op gelegd dat liberale waarden en ook democratie verdedigd moeten worden. Dat is eigenlijk de kern van die reden. Als je tolerant bent tegenover intoleranten, dan zul je op een gegeven moment zul je het loodje leggen. Ja. Dus ook democratische waarden moeten verdedigd worden. En dat is denk ik ook nog een boodschap die tegenwoordig... Maar daar was toen destijds ook veel over te doen. Daar werd hem ook precies gewezen op het feit dat hij eigenlijk die vrije meningsuiting aan banden wilde leggen. Natuurlijk. Dat is in zekere zin
Is dat waar? Er was natuurlijk toen ook veel over te doen. Je had toen de opkomst van de nazi-partijen in Nederland de NSB. En ja. Van den Berg werd verweten dat hij in feite die oratie alleen maar zou hebben geschreven om de NSB aan banden te leggen. Mm-hmm. Dat was niet het geval, denk ik. Het is een theoretisch onderbouwd verhaal. Met als strekking dat democratische waarden alleen maar kunnen blijven voortbestaan wanneer ze ook daadwerkelijk worden, worden verdedigd. En dat heb je natuurlijk, die discussie heb je nu nog, die heb je nu, natuurlijk nu nog steeds. Ook in landen in Noord-Afrika. Daar komen islamistische regimes komen daar aan de macht. De Islamitische Staat bijvoorbeeld. Stel nou eens je voor dat er in Tunesië of in Marokko of Egypte langs democratische weg een regering aan de macht zou komen die eigenlijk van tevoren al heeft aangekondigd dat als we aan de macht zijn, dan zullen we de democratie gaan afschaffen. Hoe moet je daar dan als democraat tegenover staan? Dat was het centrale probleem van den Berg. Maar hoe staat u er tegenover? Precies, tegenover dat probleem? Ik ben het eens met Van den Berg. Dat is dat je niet behoeft te accepteren dat een democratie, dat die langs democratische weg wordt afgeschaft. Mm-hmm. Dus in een democratie moet je alle meningen moet je kunnen verkondigen. Je moet alle standpunten kunnen innemen in beginsel. Alles kunnen bekritiseren. Maar op het moment dat een politieke groepering aankondigt dat die eigenlijk de ambitie heeft om de democratie te gaan afschaffen, dan moet dat democratische besluit niet worden gerespecteerd. En ook het ijveren van zo'n politieke groeperingen, daar moet je ook een grens leggen voor de vrijheid van meningsuiting. Ja, want u verwijst in uw nawoord ook naar de geschriften van de Egyptisch-Duitse schrijver Ahmed Abdel Samad. Ja. Die wijst dus op dat islamitisch fascisme. U heeft eigenlijk in al uw geschriften niet opgehouden om daarop te wijzen. Heeft u de indruk dat wij ons daar meer bewust zijn van geworden dan vroeger? Ik geloof dat een van de belangrijke problemen van deze tijd is de opkomst van het fundamentalisme. En dat fundamentalisme dat heb je in Jodendom, Christendom en Islam. Je ziet het eigenlijk overal. Je ziet bij alle drie de monotheïstische godsdiensten zie je dat fundamentalistische stromingen, dat die het goed doen, dat die op de een of andere manier een aanhang hebben die het niet verdient. En met name bij de islam neemt dat nu natuurlijk nu hele scherpe vormen aan met de moslimbroederschap in Egypte, maar ook met de islamitische staat in Irak en in Syrië. Maar hoe groot is dat gevaar dan eigenlijk? Want u zegt zelf in een van de interviews die ik las met u, zegt u zelf, we mogen niet generaliseren, we mogen niet alle moslims over dezelfde kam scheren. Nee, dat denk ik. Je mag ook niet alle christenen over één kam scheren of alle joden. Het is alleen zo dat als er binnen een godsdienstige stroming een hele kleine minderheid is die gewelddadig is, dan geeft dat toch brengt dat een groot probleem met zich mee. Als er eigenlijk maar, laten we zeggen, 2% van een religieuze stromingen, als die van mening is dat je moord en doodslag mag plegen, dan is dat numeriek gezien, op wereldschaal, is dat een kolossaal veiligheidsprobleem. En worden wij daar in de lage landen meer mee geconfronteerd dan vroeger, denkt u? Ik denk dat als je de krant leest, dan zie je dat natuurlijk wel. Ja, maar bedoel, is het een groter gevaar geworden dan, zeg maar, in de nadagen van 9-11? Ik denk het wel. Tegenwoordig zijn we een beetje overvallen natuurlijk. Ook in Belgische gemeenten als Vilvoorde en andere plaatsen. Dat je toch die burgemeesters met de handen in het haar ziet. En dat ze denken, ja, dat hebben we toch nooit, hadden we toch nooit kunnen denken. Dat jongeren van 16, 17, 18 jaar, dat die gaan meestrijden met een duidelijk terroristische beweging als de Islamitische Staat. Dat is een probleem. Ja, en het stoort u ontzettend dat door sommigen eigenlijk wordt vergoelijkt, dat toegeschreven wordt aan een gebrek aan respect en dergelijke. En frustratie van die jongeren. Ja, er zijn eigenlijk twee dingen die me erin storen. Het eerste is dat pas nu veiligheidsdiensten en regeringen, zowel van Nederland, België en Frankrijk, dat ze dus nu pas dat een beetje op het netvlies lijken te krijgen. Terwijl ik denk dat als je toch goed kijkt naar wat er gebeurd is in de Rushdie-affaire, maar ook kijkt bijvoorbeeld in Nederland met de Hofstadgroep zo'n 10 jaar geleden, dan had je dat toch allemaal wel een beetje aan
kunnen zien komen. Maar men heeft dat over het algemeen gebagatelliseerd. Men heeft gedacht dat zijn incidenten. Maar als je die incidenten een beetje gaat optellen, en dat zouden toch regeringen moeten doen, die zouden vooruit moeten kijken, dan had je moeten zien dat dat een stevig probleem zou kunnen worden. Geweldig gestoord aan die fameuze uitspraak van minister Donner. Die zei, als 2/3 van de bevolking vraagt dat de sharia wordt ingevoerd, dan moeten we die invoeren. CDA, zijn partij, heeft zich heel snel van hem gedistanceerd. Maar dat blijft toch nawerken bij u? Merk ik ook in het nawoord bij Van den Berg. Ja, niet alleen bij mij, maar het is natuurlijk iets wat een interessante uitspraak is in het licht van die opvatting over de weerbare democratie. Kijk, de weerbare democratie van den Berg, die zegt dat je het niet mogelijk moet maken dat langs democratische weg dat je beweging aan de macht laat komen die de democratie gaat afschaffen. Ja, en dat betekent dat je er ook waakzaam voor moet zijn wanneer 2/3 meerderheid dat eventueel gaat doen. Mm-hmm. Er is een bekende uitspraak van Joseph Goebbels uit 1928. Die zegt dat hij toch verbaasd was dat de maakt het zichzelf vrolijk, systeem, maakt het zich vrolijk dat, over. Ze konden ze eigenlijk zo de Reichstag konden ze binnenlopen en ze kregen eigenlijk alle democratische rechten, terwijl ze toch van tevoren duidelijk maakten dat ze de democratie gingen afschaffen. En dat heeft met zich meegebracht dat met name na de Tweede Wereldoorlog er velen zijn geweest die hebben gezegd, eigenlijk heeft die Van den Berg gelijk gehad in 1936. Je moet niet zo ver gaan in je respect voor meerderheidsbesluiten dat je die democratie laat afschaffen. Nou, en daar geeft de minister van Justitie, toenmalige minister van Justitie, helemaal geen blijk van Donner dat hij dat enigszins begrijpt, dat mechanisme. En dan zegt hij, ja, je kunt ook de sharia wel met... Maar hoe verklaart u dat in een land als Engeland die sharia nu eigenlijk al deels geïnstalleerd is? Hoe verklaart u dat? Onnadenkendheid en een laakbare achteloosheid van de kant van regeringen. Ik vind dat je een rechtssysteem als land nooit uit handen moet geven. Er zijn bepaalde dingen die een natiestaat altijd in eigen handen moet houden. En een van die dingen is het rechtssysteem. En dat rechtssysteem, dat moet hetzelfde zijn voor alle burgers die zich op het grondgebied van de staat begeven. Dus je moet geen eigen jurisdictie creëren voor Joden, voor christenen, voor hindoes, voor moslims. Je moet één jurisdictie hebben, eventueel gerelateerd aan het Europees Mensenrechtenacquis, maar dat moet het ook zijn. Dus ik ben eigenlijk helemaal een tegenstander van welke vorm van religieus recht dan ook. Is daar ook geen verschil in de manier waarop in de Anglo-Saxische landen over liberalisme wordt gedacht en bij ons op het continent? Ja, er is een grofweg, kun je zeggen, een verschil tussen de Franse en tussen de Britse opvatting. De Franse opvatting gaat uit van een scherpere scheiding van kerk en staat. Een je zou kunnen zeggen, een wat meer robuustere conceptie van secularisme. Die u ook meer bevalt. Daar ben ik voor. En de Britse opvatting is meer multiculturalistisch. Die gaat ervan uit dat een staat een community is of communities. Dus men moet in die verschillende deelgemeenschappen eigenlijk zijn eigen zeden en normen kunnen hanteren, zijn eigen jurisdictie eventueel kunnen hanteren. Ik vind dat vanuit liberaal en secularistisch oogpunt geen goede ontwikkeling. Ja. Er wordt u wel eens vaak voor de voeten gegooid dat u alles herleidt tot de godsdienstige kwestie. Hè? Dat het terrorisme te maken heeft met godsdiensten, met de extreme vormen daarvan. En u zei ooit, ik citeer, er zijn geen atheïstische geschriften die aanknopingspunten bieden voor terroristisch bewind. We zou kunnen natuurlijk zeggen dat het communisme toch ook niet onaardig heeft gemoord en gebrand. Ja, ik zou zeker niet willen zeggen dat godsdienst de oorzaak is van alle kwaad. We weten allemaal dat er ook veel geweld is geweest in de geschiedenis van de mensheid die helemaal niets met godsdienst te maken heeft, maar meer met politieke zaken, met belangentegenstellingen. De Tweede Wereldoorlog ging niet om godsdienst. Dus dat is allemaal waar. Ik zal ook zeker niet zeggen dat er ook geen positieve kanten aan godsdiensten zitten. Maar het is wel zo dat veel terrorisme tegenwoordig wel iets met godsdienstig fundamentalisme te maken heeft. En dat is iets wat zich manifesteert sinds de Berlijnse muur. Dus na 1989 komt dat eigenlijk steeds prominenter op de voorgrond. Waarom net die breuk, denkt u? Sorry? Waarom net die breuk, die Berlijnse muur, het wegvallen van... Dat weet ik niet. Waarom dat zo is, maar het is een
een toevalligheid. Ja. Het was zo dat in 1989, of even daarvoor, is er ook een bekende brief die Khomeini dan schrijft aan Gorbachev. En dan zegt Khomeini tegen Gorbachev, dan zegt hij, jullie hebben de grote Satan, de Verenigde Staten, niet op de knieën kunnen krijgen. Maar wij gaan dat nu wel doen. Dus je kunt je altijd nog bij ons aansluiten. Dat heeft Gorbachev niet gedaan. Hoe legt u uit dat in de islamitische wereld eigenlijk in golven verloopt? Er zijn periodes waar secularisering eigenlijk de goede weg opgaat. Dat heeft men gezien destijds in Egypte. Ja. Maar dan ineens vlamt dat weer op, dat fundamentalisme. Men heeft dat zelfs gezien in de 19e eeuw in de Soudaan, waar de Engelsen moesten optreden. Hoe verklaart u die golfbeweging? En heeft dat ook niet te maken met economische crisissen? Het zal ongetwijfeld. Er is bijna niks in de wereld dat maar één oorzaak heeft. Mm-hmm. Dus ook hier zal sociaal-economische omstandigheden, economische crisis, het falen van belangrijke seculiere leiders, dat zal allemaal wel daar een zekere rol mee. Zal er een zekere rol bij spelen. Maar feit is dat we op het ogenblik kunnen zien dat het religieus fundamentalistische verhaal, dat het een enorme aanhang heeft en dat het voor enorme politieke problemen gaat zorgen. Niet alleen in het Midden-Oosten, maar eigenlijk ook in Europa. En daar moeten we onze analyse van de werkelijkheid, die moeten we daarop gaan aanpassen. En ik denk dus ook dat we opnieuw moeten gaan kijken naar wat de meest succesvolle constitutionele modellen zijn om dat terrorisme als het ware te beteugelen en dat religieus fundamentalisme een zekere plaats te geven, maar toch ook te appresseren. Mm-hmm. En nogmaals, dan denk ik dat het Franse model beter is dan het Britse model. Ik kom even terug op de oratie van den Bergen, omdat dus partijen verbieden of bewegingen verbieden die een gevaar vormen voor die samenleving. Nu vraag ik me af, is Nederland daar eigenlijk niet op voorzien? Want er is toch een tekst die zegt in Nederland, een wet, een rechtspersoon waarvan de werkzaamheid in strijd is met de openbare orde wordt door de rechtbank op vordering van het Openbaar Ministerie verboden, verklaard en ontbonden. Dus eigenlijk zou ik zeggen, ook zoals in Duitsland, de Duitsers hebben iets gelijkaardigs, zijn we daar toch wel juridisch dan op voorzien? Er zijn zeker. Juridisch zijn die mogelijkheden daar. Alleen het is natuurlijk wel zo, je moet daar niet te snel toe overgaan. En het beste is het om eerst te zorgen dat je in het publieke debat probeert om radicalen tegen te spreken. En dat gebeurt naar mijn smaak veel te weinig. Met name kun je dus zien, we hebben de cartooncrisis gehad, we hebben Salman Rushdie gehad met de FAT, waar je ziet dat belangrijke intellectuelen, toonaangevende intellectuelen, politici ook, dat ze vaak met mail in hun mond praten wanneer het gaat om die verdediging van liberale grondwaarden. Mm-hmm. Toen er in 2010 een Monty Python-achtig filmpje kwam over Mohammed en over de islam, toen kon je horen dat Ban Ki-moon, de secretaris-generaal notabene van de Verenigde Naties, dat hij in felle termen dat filmpje ging aanvallen. Terwijl het volkomen het recht is van iedere burger van deze wereld om een Monty Python-achtig filmpje te maken over welke religieuze stroming dan ook. Ik vond het ontzettend treurig dat je ziet dus dat zelfs de secretaris-generaal van de Verenigde Naties, dat hij dan afstand eigenlijk neemt van het recht op vrijheid van meningsuiting. En datzelfde heeft Martin Schulz ook gedaan, de voorzitter van het Europese parlement. Ja. Datzelfde zien we Hillary Clinton doen en ook Obama. En dat geeft een heel slecht voorbeeld wat betreft de verdediging van constitutionele. Maar toch herinner ik mij uit die periode van de Deense cartoons, een andere cartoon in een toch wel, zal ik maar zeggen, liberaal blad als The Observer, de zondagskrant The Observer, waar een cartoon stond van de vrije meningsuiting, freedom of speech, en achter haar was er een obscuur mannetje waar racisme achter werd geschreven. Is het voor sommigen ook geen uiting geweest, want dat verzet tegen die islam, een vorm van racisme? Dat is zeker niet het geval geweest met de Deense cartoons. Mm-hmm. De Deense cartoons die zijn tot stand gekomen als een soort van experiment. Mm-hmm. Wat de Deense kranten Jyllands Posten probeerden te doen, ze probeerden te kijken of er een beperking is van de vrijheid van meningsuiting. Moet u voorstellen, dat was dus na de moord op Theo van Gogh in november 2004. In 2005 wilde men gaan kijken, zou je nou mensen vinden die bereid zijn om die cartoons te tekenen? En er waren 12 mensen bereid om dat te doen. En dat heeft het bekende gevolg gehad dat die mensen dus ook zwaar geattaqueerd zijn. Dat ze allemaal in een beveiligingsregime zijn verzeild geraakt. En
Velen zoeken gewoon de anonimiteit. 11 van die Deense cartoonisten, daar hoor je niets meer van. En er is eigenlijk maar één, Kurt Westergaard, die doorgaat met het verdedigen van die ene cartoon die hij toen in 2005 gemaakt heeft. En die in feite nu zelf in een soort van vesting van beveiligers zit, maar die als enige nog het recht om een cartoon te maken wil verdedigen. Dat was de achtergrond van die Deense cartoon. Er zat dus geen racisme, geen provocatie achter of niets, maar het verdedigen, denk ik, van liberale grondwaarden, wat eigenlijk elke Waar is het volgens u eigenlijk fout gelopen? Want u denkt daar nu al zo lang over na. Waar is het volgens u fout gelopen? Wij zitten met een grote gemeenschap van door de migratie, van een islamitische gemeenschap, en toch slagen wij daar niet in van daar harmonieus, op een of andere manier harmonieus mee samen te leven. Van, hoe komt dat eigenlijk? Ja, dat is een complexe vraag, maar als ik het heel concreet, in 1980 had je een discussie over de film De Dood van een Prinses, wat een soort van sleutel, wat een documentaire was, waar Saoedi-Arabië aanstoot aan was. Dat was 1980. Toen is het eigenlijk al begonnen dat het een beetje ging schuiven wat betreft de vrijheid van meningsuiting. En het ging een beetje schuiven wat in die zin dat het om economische redenen en machtspolitieke redenen not done was om Saoedi-Arabië te bekritiseren. Dat was 1980. In 1987 zie je dan dat Iran opkomt. Dan is het zo dat we de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, Hans van den Broek, hebben. Incident. Ja, die opnieuw een incident. Die opbelt naar de Nederlandse televisie om te gaan vragen om een bepaalde pastiche op Khomeini niet uit te zenden. Wat vervolgens ook niet gebeurt. En dat is 1987. Dan heb je 1989, dan zijn we weer 2 jaar verder. Dan krijg je de Rushdie-affaire. Van de Rushdie-affaire rol je naar de cartoon-kwestie. Van de cartoon. En zo rol je door tot aan de moderne tijd. Dus ik denk dat voor een heel groot gedeelte ook het falen van het hooghouden van liberale grondwaarden één van de oorzaken is die het religieus fundamentalisme een gevoel van zelfverzekerdheid heeft gegeven. En dat, ja, dat hadden we ze eigenlijk niet moeten geven. Mm-hmm. Ja, Abu Jaja, bekende activist, heeft in zijn jongste boek De Stad is van ons, heeft hij voorspeld dat ons Midden-Oosten-achtige toestanden van geweld wachten als wij niet tot een betere samenlevingsverband komen met die islamitische gemeenschap. Is dat een toekomstbeeld dat u realistisch acht? Nou, Oscar Wilde zei, it's hard to prophesy, especially about the future. En ik probeer me altijd zo ver mogelijk van toekomstvoorspellingen te houden. Dat weet ik niet. Hoe de toekomst er zal gaan ontwikkelen. Laten we hopen dat het niet waar is wat hij zegt. Er is ook iets anders wat me er ook niet helemaal in aanstaat. Vooropgesteld dit. Natuurlijk moet een regering alle burgers op voet van gelijkheid behandelen. Een fatsoenlijke regering. Dus of je nou moslim bent of jood of je bent christen of atheïst of agnost. Ja. Alle burgers moeten in gelijke gevallen gelijk worden behandeld. En als er iets aan te merken valt op een regering op dat terrein, dan is het ook denk ik goed om dat te signaleren. Maar ik vind het niet zo verstandig om dan een apocalyptisch beeld over geweld daar doorheen te laten spelen in die discussie. Wie zijn trouwens voor u de intellectuelen in die islamitische wereld waarvan u zegt, kijk, hier kan met deze mensen kan gepraat worden. Wie zijn dat volgens u? Nou, ik ben zelf ook politici bijvoorbeeld. Ja, ik ook kritisch. Ja, nou, ik ben zelf een bewonderaar van Christopher Hitchens van de overleden journalisten een paar jaar geleden. Maar ik vind ook wat Salman Rushdie als theorie allemaal naar voren heeft gebracht achter zijn eigen boek. Als theoreticus vind ik heel. Maar in uw onmiddellijke omgeving in Nederland, België, wie ziet u daar als een gesprekspartner waarvan u zegt, kijk, hier kunnen we mee praten? Ik vond wat Boudewijn Boucard vorige keer in deze serie gezegd heeft zeer aansprekend. Maar ik voel me ook aangetrokken tot het werk van Frits Bolkestein bijvoorbeeld. Mm-hmm. Of mijn promovendus Thierry Baudet. Er zijn vele mensen die ik bedoel in de islamitische wereld, hè?
In de islamitische wereld. Ja. Ik ben een groot bewonderaar van Bassam Tibi. Bassam Tibi is een op dit moment 70-jarige moslim. Hij is toegewijd aan de islam. Hij is een gelovig moslim. Maar hij zegt ook dat zijn godsdienstige opvattingen... dat die altijd moeten passen binnen het Europese mensenrechtenkader. Hij heeft ongeveer 30 boeken geschreven. Het is, hij komt uit Syrië. Vervolgens is hij geëmigreerd in zijn studentenperiode naar Duitsland. Hij heeft een groot gedeelte van zijn boeken in het Duits geschreven. Een ander deel heeft hij in het Engels geschreven. Maar hij is eigenlijk een heel belangrijk voorbeeld van een moslimdenker waar wij veel van kunnen leren. Mm-hmm. En die ook een heel optimistisch scenario voor de toekomst schetst, vind ik. Ik vond nog een citaat terug van Walter Lippmann, de bekende commentator in Amerika. Ja. Die trouwens een jaar voor de oratie van Van den Berg, een jaar verdiend dus, in 35. Dus dat probleem ook al aankaart. Ja. Hij zegt namelijk dat het een verraad is aan de vrijheid, die niet te verdedigen met alle middelen die de vrije mens ter beschikking heeft. Dat is zijn slotzin. Dat was in 35, Van den Berg 36. Waarom zijn wij zo artleers? Ja, om dan maar een citaat te geven van Jorge Santayana, een Amerikaanse filosoof met Spaanse wortels. Als we geen kennis nemen van de geschiedenis, dan zijn we voorbestemd om dezelfde fouten te maken die we in het verleden gemaakt hebben. En is dat alleen de oorzaak, namelijk dat wij onvoldoende terugblikken? Ik moet je zeggen dat ik wel... Want er is niets dat zoveel... Waar zoveel over gepraat was, de Tweede Wereldoorlog, de gruwel van die Tweede Wereldoorlog. Domheid en achterloosheid is wel een heel groot probleem in deze wereld. Mensen zijn niet zozeer slecht als wel slecht geïnformeerd en te weinig bereid om zich te verdiepen. Ook te verdiepen in het verleden, want uit de geschiedenis kunnen we heel wat lessen leren. Dat lijkt mij een mooi slot, hoor. Dick Liteur, dank u wel voor dit gesprek. Graag gedaan.